Welkom bij het programma Gewest Friesland, wat gaat over reportages die iets uitgestuurd waren in het programma Van Gewest tot Gewest tussen 1965 en 2004 had dat op de nationale scherms West. En een van de verslaghouders wie Johan van der Zee, en ik zit hier van. Hij wie natuurlijk jaren en jaren lang 68, 2002. Ja. Ja, wie er bij Van Gewest tot Gewest. 24 jaar. Dus de meeste reportages maken. Ja. Dit ik, want ja, die is wel heel bijzonder, wat we nou even over gaan stellen. Het gaat in 2001, maar er is weer een winterke, 2001. En het gaat tussen de ijsclubs van Nijelamer en de ijsclubs van Oelensprong, die het altijd beziekje om de eerste te wezen die een tocht organiseert, of een wedstrijd organiseert, kwartebaanwedstrijd. Ja, lok weer direct bij. Ja, dat lak weer erin, maar dat is dadelijk zien. Maar dat lees ik dan weer uit. Maar wie altijd kniepen, hè? Je mocht niet nooit op het ijs stingen met de camera. Dat kon niet. Nee. En het zal nooit vergeten dat we maas betiet een van die beide keren naar je lamer gingen. En dat die man daar heel voorzichtig op het ijs kwamen. En dat het kreken, dat wij het idee in zijn zakje er trok. Nou, dat gebeurde correct net, maar doe kort in Nijelamer kort net. En doe woon Oelensprong. Maar wist u wat die man toen zei, daar in Nijelamer? Zo Ik ken het wel, ik krijg het nogal. Ja, als kreeg is sterk. Ja, je zag het wel van de zon. Nou, ik jij het meer. Ja. Je zag het even. Ja, maar het houdt echt wel. Ik bedoel, Ja, dat valt mij. Die jong vreest het. jij bent nou de eerste. Ja. Ja, dat hij al jaar. Ja. Maar wij willen mooi een jonge nacht graag een keer, dus daarom. En net om de eerste te werden. Nee, we zijn Dat is toevallig zo. Dan staan wij een meter op het ijs, maar kunnen we gewoon verder? Ja, dat lukt wel, anders hadden wij er vanmorgen ook niet door laten gaan. Nee, vanmorgen gingen wij er doorheen en dat kraakt helemaal niet. Dat moet kunnen. Maar het publiek blijft aan de kant vanmiddag? Het publiek moet vanmiddag aan de kant blijven, ja. Alhoewel dat we later op de middag, dan kijken we eerst hoe het eindigt, maar het publiek moet eerst aan de kant blijven. Ja. Gaas weer. Ik ben juist een week even naar de veekeuring in Ljouwert en tolle hoeren toen belde mijn vrouw, er mag tussenkomen, want er een puin op. Er werd bellen van alles, televisieploegen en camera's en journalisten. Toen ik met de hoesten ging, dat zei de hele dag juist de trog. Hoe liep het? best. Ja, heel goed zelfs. Ja? Ja. Dat hier Jood bekend, denk ik. Ja. Ja, nou echt rauw hoor, ja. Dat weet je net, hè? Dat zie je maar, dat weet je nooit. Nee. Nee, dat ging wel al Fries praten, ja. Ja? Ja, dat ging wel. Dat ging wel. Daar gaat even hier staan. Ja, nee, net de volle tegelijk. Dus. Nee, maar dat betekent wel dat je geen samenscholing op die zeggen. Nee. Ja, wacht. Nog iedere hè? Johannes Boersma. Dat zie je dan. Wat? En gewoon niet. Wat net meer? Ja, dat hoeft niet meer te betalen en dat hoort nog. Nee, dat is goed. En bedankt. Mij zetten niet. Ja. Ben je die goenen nou voor? Naast u. Goed door. Is het altijd als dat is? Ja. Nou, Ja. zo'n riederij kost altijd een cent. Maar voor een goene, Nee, persoon keer dat niet betalen. die groene, dat is redder ik net. Nou, ritueel, je maar ik kan hem melden ze hun nek even, hè. Ben je erop uit om de eerste te wezen?
Nee, dat ben wij net, maar wij proberen wel om eerst te winnen. Dan ben je er toch uit. Ja, maar dat is een ere kwestie en bovendien, de winter ben je heel kwart, dat kan ik soms dan daar lezen. En als we rieden kunnen, dan rieden we. Dan willen we graag rieden. En ja, die strijd tussen Nijelamer en Ullesprong, die had er al jaren geweest. En dat is zo'n teken altijd. Bovendien, wij kennen mij de meesten van Nijelamer bijzonder goed. Maar je leidt ze wel. Ja, je hoort logisch. Het is een hele eer als je in Nederland de eerste wedstrijd uitschroeven. Meteen handhouden naar uit, hè? Ja, zo dat ziet uit. Ik ga erbij hier nog de dingen erbij. Ja, 1, 2, 3, 4 centimeter. 4 centimeter. 4 centimeter. Is dat genoeg? Nee. Als wij een wedstrijd organiseren, dan willen wij al minimaal 4 centimeter hebben. Anders krijgen we problemen. Als je dan leest dat Ullesprong Joert al een wedstrijd had, wat denk je dan? Dat is prachtig mooi. Dat maakt best. Zij hebben mazzel dat het Joert vannacht zou volle vries had. Want juist de nacht had het te minder. Aan start! Klaar! Wij doen ouderwets aan de start en dan klaar af. En wij doen ook net van 12 valse starten disqualificeren. Nee, of zou ik 10 keer valse start, daar ligt voor. Aan de start! Klaar, af! Mooie riederij. Ik ben nog een fjouwerprijswinnaars aan. En dan ben fjouwerverliezers. Maar die fjouwerverliezers krijgen alle een prijs van de vereniging. Kan het beter. Dan wens je jou Lamer van dit plak. Ik nou product succesman. Ga je ook hier uit Nijelamer zoeken? Die nemen wel contact. Er wordt altijd om en om wel gefeliciteerd. Nou, gefeliciteerd. Dan eerst in. Nou. Dat had ze eigenlijk al Ja. Nou, daar ben je eerst nog wel los. Maar die Zonderland hebben de snelste tijd laten zien. Klopt. Maar dat is maar te hoog aan. Maar jouw klokken wel dus? Net officieel? Nee. Liefhebberij. En wat is die snelste tijd dan? Dat is 1191 en 1197. Wij verrieden hier 8 prijzen en dat is mij ook aan de toeren gewoon. Dat was de eerste prijs. Wat hebben we nou praten? 350 gewonnen. 350 de eerste prijs. Ja, Daar zit je hem heger als Oelersprong. dat is de bedoeling, hè? Toch die rivaliteit, hè? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, maar wij kunnen heel best maar gaan erop zetten. Ja, nou ja, dat is de sport, daar ging het dan. En de eerste prijs is? Weet ik ze net. Het zit om het 12 heel 180. Dan weet ik net gelijk wat. Nijelamer had 3 een heel 100. Die had meer dan je. De eerste prijs? Ja. Oh, nou ja, dat moet iedere club zelf weten. Dat winnen zij dan. Dat winnen zij dan. Ja, nou, dan gun ik jou Kliest en Cosette en ik van harte, ja. Vanmiddag moesten wij even de baan klaarmaken. Even de finish strepen en de startstrepen erop doen. En toen viel het mij enorm mee dat ik niet door het ijs gezakt ben. Want het kraakte nog alles even wat.
Eigenlijk is het dus een wedstrijd organiseren op het randje. Ja, opschieten dames. Klaar. Klaar. Derde rit, Anne-Margreet Kramer, Manon Benedictus. Als zij net aan de start verschijnen, dan heb ik dat ding. Onmiddellijk reageren. Aan de start, dames, want anders dan... Hè? Oh, nee, hij werkt nog net. Aan de start, oh, dan gaat er een streep erop. Wij staan hier niet een beetje voor de lal. Moet wat gebeuren. Gaat dit mannen? Ja, best. Mooi, het houdt best, hè? En met u? Nou hoor. Geen problemen met starten? Nee hoor. Nee, gaat best. Ja, dat gaat wel eens in de vroeg af, maar dat is altijd zo. Maar nog geen disqualificatie? Nee hoor. Nee hoor. Niks. Nee hoor. Moet eigenlijk ook niet hè. Mooi Daar zijn we niet voor. Ja, die verslaghouder van Radio Ingen, dat wie ik dus even. Ja. Ik moest er even voor... Snappels. Wat zei? Dan wist het snappelen. Ik weer aan het snappelen. Nou, ik had er net een cent voor gekregen. Dat dien wel hier even. Ja, Ja. natuurlijk. Ja. Ja, omdat dat leeft ook gruwelijk, hè. Zo'n kwarte baan, waar is dan de eerste in het land? Ja. Ja, wil ze er helemaal geen cent op smieten, wat dan ook. Dat is van kassendoelersprong. En hij laat maar alleen maar yield, zeg ik maar zeggen. Dat is, ja. Maar deze film had op een festival in Noorwegen zelfs een nominatie gekregen. Zo. Dat we toch, nou, we moeten misschien wel naar Noorwegen als we dit winnen, maar we hadden net doen. Dus, Nee. Oh, dat is wel mooi geweest. Ja, Dat is, ja. ja. Nou, ik ben natuurlijk de echte man van het X, hè, waar je dan mee praten. Ja. Dat is dat mij wel duidelijk weten. Nou, en een mooi kwarte baan hier. We moeten het even houden over, als je terug het zakje, dan moet je redden worden. ja. En dat je redden worden moet, dan ben er al je diverse dingen. En door best dan gingen naar Peersens, Moddergat en Wierum. Klopt. Ja? Ja. Want er was een man die hier iets die wat vroeger wat nou net meer Die had op een roeireddingboot had hij maaidien. En die heet Jan-Pieter Visser. En Fokke Haasta, mij Siep Zeeman, die had hier een boek daarover geschreven. Redders aan de riemen. En nou, wij praten dus met die Jan-Pieter Visser. En ik met Fokke en met Siep Zeeman. Dat leren we nou zien. Ooit ben ik eens een keer bij een schipper geweest van een reddingboot en die maakte me erop attent dat er hier aan de Friese Noordkust een mannetje woonde die ooit nog in een roeireddingboot had gezeten. Nou, dat wierp eigenlijk meteen de vraag op van een roeireddingboot. Je staat er helemaal niet meer bij stil dat men er vroeger met een roeiboot de zee in ging. En als je dan zelf eens een keer bij slecht weer bij de zee hebt gekeken, dan moet dat toch wel vreselijk wat geweest zijn om met een roeiboot de zee in te gaan. We zijn naar die man toe, of ik ben naar die man toe gegaan en ik heb eens geïnformeerd. En nou, dat bleek ook inderdaad. En een vraag die dan ook naar voren komt is, wat zijn dat voor mensen die dat werk gedaan hebben? En daar kreeg je eigenlijk niet meteen een beeld van. En daarom eigenlijk redders aan de riem. Hier was de reddingboot. Ja. Hij werd met paarden naar de dijk getrokken. En dan hadden we een hele grote takel met 8 schijven. En dan lag die takel lag bovenop over de dijk heen. En dan ging die paarden die liepen naar de andere eind van het dorp toe. Zo ver was die takel, zo lang was die takel, om die boot op de dijk te krijgen. En hadden we die boot op de dijk, dan draaiden we die boot. En dan hadden we een touwen en een staaldraad, een hele dikke staaldraad. En die hadden we om een paal heen, 2 palen, en die hadden we om die palen heen. En dan lieten we hem langzaam zakken. Hè? En dat er een haast aan onderen toe was, dan was het lekko. Dan liep die boot natuurlijk door. Hè? En zee op. Nou, en dan eraf. En dan allemaal erin. En elk had zijn plek. De roeien, elk had zijn plek. En dan
Nou ja, dan begon je te roeien en dan ging je weg. Hè. Ja. En dat er wat was, dat we heen moesten vlug, dan ging in het konzeilen, dan ging we op zeils. En als er dan wat was en we moesten het volk van het schip halen, nou ja, dan haalden we die eraf en dan probeerden we weer om weer aan de wal te komen. Maar dat viel altijd niet mee, want wanneer het stormig was, dan stond hier een stuk zee aan de dijk en dan op die wagen weer, dat viel niet mee. Nou, en dan, als hij weer op zat, dan de paarden er weer voor en dan werd er weer bij de dijk opgetrokken. En dan trokken die paarden hem hierheen. En verder zetten wij hem er zelf in. Er zat een 10 man aan roeiens en een stuurman en 1 uitkijk hadden we. U was met z'n 12 aan boord van dat Met 12 schip? aan boord, ja. En als u nou mensen van een andere boot moest halen, konden die er dan eigenlijk nog wel in? Ja, makkelijk genoeg hoor. Ja, makkelijk genoeg. Makkelijk. Want we hadden de midden, hè. De roeier die zat aan de zijde en de midden die van de boot die was vrij. Hè. Dus daar kon genoeg in. Hè. Ja. Kon genoeg meenemen. U ging met de boot van hier naar de dijk? Ja. Misschien dat we nu ook even naar de dijk kunnen lopen en daar eens even kijken. Ja. Zullen we dat doen? Dat wijnpad, dat is er weg. Dat de boot naar beneden ging. Dat is er niet meer. Dat is er niet meer. Nee, want nu de dijk verzwaard is, nu is dat allemaal weggevallen. Hè? Ja. Maar vroeger hadden we een beton. Daar kon je op beton langs, hebben ze apart gemaakt hiervoor. En dan kon je daarmee met de wielen naar beneden toe rijden. Dat was de hele bedoeling. Maar we lopen even die kant op. Ja. En blijven deze mensen hier zitten? Die blijven even zitten, maar die komen straks achter ons aan. Vaak was het niet gemakkelijk, zelfs onmogelijk de reddingboot te water te laten. Lot van de reddingboot was dat deze veelal uit moest varen als stormen uit het noorden en noordwesten de zee tot halverwege de dijk opjoegen. Dezelfde zee smeet de boot vaak kort nadat deze was gelanceerd meermalen tegen de dijk. Zo was de reddingboot gebonden aan natuurlijke grenzen. Voor de kustbewoners waren die een beetje ruimer. En zo zouden ook na de stationering van de zeilreddingboot de moddergatsters en wieremers soms eerder de plaats van stranding bereiken dan de echte redders. Ook Jan-Pieter Visser. Als jongen deed hij 's winters niets. Er was geen werk. Maar getrouwd moest hij ook voor brood op de plank zorgen. Hij viste met lijnen, een uur gaans uit de kust. En verder deed hij alles waarmee wat geld te verdienen was. Hoeveel paarden liepen nou? Nou, zo 4 paarden hadden we ervoor. Maar dat was de dijk nog niet zo steil als Nee, maar dat wijnpad dat was net zo hoog. Ja. Om erbij op te komen, hè? Dat was precies gelijk, hè? Nou, het is nu rustig, hè? Ja, heel rustig is het, ja. Er ging bijna geen jaar voorbij of er ging kapseisde wel een boot. Hoeveel mensen zijn er niet omgekomen bij dit werk? En toch, als er een schip in nood zat, dan werden de opengevallen plaatsen van omgekomen redders werden direct weer ingenomen door anderen. Er waren altijd mensen aan de kust bereid om in een roeireddingboot te stappen. En de roeireddingboot is nooit aan de wal gebleven omdat er geen mensen waren. Dat heeft mij enorm aangesproken. De vader van Jan-Pieter Visser was visserman en boven alles moddergatster. De ramp van 1883 had hem als jongetje van 12 daartoe veroordeeld. In dat jaar, op 6 maart, smeet een grauwe noordwester een rouwkleed over de Friese noordkust. Immers, die dag bleven 83 vissers op zee. Bij het opdoen van de kost op het wad en buiten waren ze overvallen door de storm. In de ongelijke strijd hadden ze met hun houten aken geen schijn van kans. Slechts 5 van de 22 uitgevaren schepen kwamen terug. Moddergat was sindsdien dorp van weduwen 50 in totaal. Buiten de visserij was er wat landbouw en verder niets. De heropbouw van de vloot van Moddergat was dan ook een noodzaak en begon al gauw. Een moddergatster had geen keus. Iets verder op de dijk daar staat een monument van 1883. Ja. 83 mensen zijn er uit Moddergat omgekomen. Ja. Die zee die heeft wel meer genomen. Ja. Toch ging u altijd maar weer naar die zee toe. Och ja, wat moest je anders? Wat moest je anders? Wij hebben in de oorlog gevist. In de vorige oorlog hebben we gevist. Dan voeren we tussen de wijnen door. Dat was een veel gevaarlijkere storm, want met een storm kon je uit zee gaan. Maar wij voeren gewoon tussen de mijnen door. Dat hier een mijn lag en daar lag een mijn, daar visten wij tussendoor. Die waren drijvende mijnen, die waren losgeslagen. Daar visten we gewoon tussendoor. Ja. Angst? Ja, nou, angst hadden we niet. Nee.
Hebben we nooit over praktiseerd. Maar u bent toch ook wel een beetje gek op die zee, hè? Ach ja, dat zit erin. Wat doe je eraan? Hè? Je hebt je hele leven erop gezeten en op de Noordzee en ja, wat moet je? Want nu komt u er nog vaker. Oh ja, het kan wel, ja. Deze mensen die hebben in die roeireddingboot gezeten, vele jaren achtereen. Maar als er een tocht werd gemaakt, dan werd er over verhaald, over geschreven, met het accent op de schipper van de roeireddingboot. Maar deze mensen deden het werk. De schipper die is niet vervangbaar, maar die mensen deden het zwaarste werk eigenlijk. En die hebben even zoveel mensen gered. Maar zij worden niet genoemd. Ja, dat is een keer in een vergeeld jaarverslag of zo. Maar ze zijn gewoon vergeten. En toch hebben ze het altijd weer opgebracht om mee te gaan. Ze hebben er ook nooit om gevraagd. We vinden nou juist dat die mensen dan wel eens een beetje uit de anonimiteit gelicht mogen worden. Want wat zij hebben gedaan, ik betwijfel of ze het vandaag aan de dag nog die mensen zouden vinden om dit werk te doen. Nou is er een boek en daar staan verhalen in van u en van andere mensen. Ja, ja. Hoe reageert u daar nu op, dat zo'n boek er is? Nou, daar reageer ik zo op. Er staat soms veel in, er staat soms weinig te veel in. Ja, daar reageer je op en wat moet je er haast mee zeggen, hè? Maar vindt u het voor u en al die anderen niet een soort eerbewijs, hè? Nee, eer neem ik niet aan. Dat komt niet in uw woordenboek voor? Nee, dat neem ik niet aan, nee. Ik ben helemaal, ik heb helemaal geen eer, nee. U vindt het een bijzaak. U vindt het toch wel mooi dat het er... Ach ja, dat je dat gedaan hebt, dat is wel goed. Natuurlijk is dat goed, maar om daar nou eer groot op te wezen, nee, dat wil ik niet, nee. Nou ben je een aantal opvallende zaken in deze reportage. Die man die ten jongen kwam te staan bij dat interview en die mij begint te harken. Is hem al in de gaten? Ja. Dan leest hem gewoon staan. Ja, ik vond het mooi. Dat er in en ja, dit weer montage, maar de 6e minuut of 4 al aankwam. En ik zeg hem, want ik stier die kant uit. Ik denk, nou, ik ben benieuwd wat er nou gebeurt. En die man die zei echt niks, die hier daar oor die hekken staan en die harken mij. Nou, wat wil je nou nog meer? Ja. Maar nou even, die begrafenis, hier stond dat regelen? Nee, dat gebeurde. Wij staan op het dik en we zeggen dat. En dat hebben we filmen. Hoe is het mogelijk? Ja. Gelukkig 4 voort. Ja. Die mensen hadden dat op dat moment net weten. Ik had letterbol, heb ik het zijn. Dat ze dit verwassen konden op de televisie. En dat vonden ze geen probleem. Nee. Dus, ja, geweldig. Ja. En prachtig. Ik bedoel, daar had het over de ramp van Moddergat. Ja. En dat is juist de 83 fiskers die ter stoorn binnen. Ja, John. Ja. Er praat dan ook met Fokke Haastra, want die is mij bij Schuttervaar opvallen in de tijd. Maar dan dorst van de iepening van het verhaal, die is op een reddingboot zitten. Moet je hem dat al jaar apart regelen dan? Nou, in dit geval weer dat net zo moeilijk, want die Siep Zeeman, die had ook die reddingboot werken. Volgens mij had er zelfs een skipper best van de reddingboot van Lauwers Eer. Oh, ja. Dus het weer net zo moeilijk. Nee. En ik heb wel eens vaker maar die reddingboot voor het West. Ja, want je moest altijd er iets moois van maken, iets aparts. Ja, dat vond ik wel. Ja. En we gingen het over redders aan de riemen. Nou, geef dan even maar de reddingboot. Is er eigenlijk nog zo'n roeireddingboot ergens? In het museum misschien? Ik weet het niet. Nee. Maar we hadden een keer nice en dat wij verder zorgen in het archief van Gewest, wat we elke week zien in Gewest Friesland.